Wat hebben we verder een week gewoon, hè? Witte landschappen, prachtige beelden, snierpoppen, maatje, ben lekker thuis. Hij je een beetje een romantische week gewoon. Kun je met z'n ervaren? Of is dat romantisch? Romantisch? Nou, dit wie wel sprookjesachtig idyllisch. Romantisch weet ik net wat het goede woord is, maar ja. Zo'n wie het vraagt. Vaak hebben we hem net, zeker net op deze wijze. Maar dat wie echt wel 10, 15 centimeter, ik het idee. Dat is juist die vrouw en ben. Ik volle meer nou natuurlijk, omdat die thuis bleef matte, Janko. Hij staat als fijn ervaren. Vrij heftig. Natuurlijk, in mijn zomer direct de hele week vrij. Morgen ik. Je wordt de stonden seconden dus aan squallen. Het is studiedag. Ja, tuurlijk. Het is ongelooflijk. Werkelijk weer. Maar de hele week, hè? De hele week heeft hij vrij. Die van mij zit op basketbal. Die man die vrij en Tonsje. Nee, sorry. Mandy en Wensje. En ja, misschien ik nog wel vreed. Dat weet ik natuurlijk nog net. Maar die verdijt de hele tientje dus ik. Ja. Gewoon een lekker thuis. Maar waarom? Bij papa. Tuurlijk, maar de basisschool bij u werd hij van u op zitten. Die is de hele week hier. Ja, de basisschool van mijn dochter, maar de middelbare school van mijn zoon, die dicht, ja. Ja, maar het ging dus ik heel wat al werden leraren wakker. Ja. Ja, en de band, middelbare school, die moet er vaak van verder komen. En dan is het ik wat de regen vanzelf. Maar hoe was dat al je oplost dus dan? Ja, Fortnite. Wist je dan als Hij zal het nog wel even uitlezen. hier jongen, als de iPad en gamen en kleren? Ouderwijs het in het wurg, de meeste, maar mij is bij u is het wel een constant gevecht in het beeldscherm, ja. Ja, dus dan, wij hebben wel strakke tijden voor. Dus mij bijvoorbeeld dan van nou 4 uur tot 6 uur. En dan van nou ja, we 8 tot dan dat ze bed gaan. Maar ja, op vrije dagen wordt het weer wat oors. En ze wollen maar dat beeldscherm, jongen. Ja. Dat is toch Maar het ben ik lange ijzig. dagen als toen inderdaad net naar squallen hoest. Ja, en het is kloten waar. Is misschien net zo'n soort verder. Voetbal gaat net terug, niks gaat terug. Hoe was dat dan? Want die verdijt is hartstikke fjouwer. Ja, die komt er regelmatig. Waar maak ik op? En dan bedoelt er telefoon, iPad of televisie. Waar maak ik op? Door je jelle per dag en als ze vrij binnen wel ietsje langer. Maar dan Ja, hij zit nu op 20 minuten. 20 minuten thuis. Oh, keurig. En Do? Dat maakt er. Hij wil volle meer. Maar Ja. hij maait. Dus dan na die 20 minuten is het even een drama. En daarna dan komt de Paw Patrol brandweerscène erbij. En dan is alles weer fit. ding. Ja, ik had dus hartstikke sniep opmaken. Ja, sniep opmaken. We hebben zo'n bult voor het hoes. Dus die leidt daar van de gemeente. En, dus onder de snieën. En dan lekker naar beneden een roetje met de gliedsbaan van Maatje. Dus nee, heerlijk. Ik heb 4 sniep opmaken. Maar ik zie Zo. ben. Ja, ik werd dus 2 hele uur in de toen had ik in bad westen uren. Toen ging het wel weer warm. Maar nu had ik les van meer recht. Oh, Dat heel die dat was bal normaal. oppakken, rollen, snieschreeuwen. Oh, ik gewoon echt nog 5? Ja. Ja, maar ja. Gaan we dat altijd wel 2 terug. liedjes en 2 grutten. Een familie het erbouwd. De familie Sneeuwpop. Ja. Nou, maar ik vond het leuk. Ik had dacht ik maar op Slieden een squallen bracht. Ja. Het is wel leuk in zijn stad. Het is al je wat stiller, minder auto's. Ja, ik vond Dat is het top. een Nou, mooie de sfeer. Rijkswaterstaat staat het wel goed voor elkaar verder. Ja, die prima wil toch? wat ze kennen, toch? Ja. Ja. Nou ja, wat? Ja. Ze zetten alles in. Ja, maar meer redden net. Wat was toch nog zo? Heel veel mensen die dat, hè? Ja, ik kon net om je werk komen met de A32, dat Stief Vest en Rijkswettersteert, dit en dat, al je boos. Ja. Houd toch eens op. Nou ja, maar Nee, die maar diep tussen Grauw en Akkerum zit Ja, maar- altijd ellende. Er valt in je Ja, altijd ellende. Het is toch gewoon, als er sneeuw valt, is er ellende. Nou, dat is al 30 Isa. Maar is het toch eens een keer wat ontwand? Van Matjenburg altijd maar ergens in de schuld van Jan. Ik Nee. kan net op mijn werk komen, dus er het in je schuld. Ik kan net dit, dus Nou ja, nee, er maar- ligt net genoeg in de supermarkt, dus er het in je schuld. Nee, Nee. ik kan toch een keer een oermacht wezen. Ja, het snijdt, dan komen er een paar vrachtauto's die hebben ongeluk, die komen Ja. daar stil te staan en kleer. Ik hier trouwens wel, maar qua sneeuw heeft wat winnaars en verliezers. Ik hier wel 12 losers van de weekend. Zo. Wat op sneeuw. Want we houden Fries van het weekend nog net, maar Nee. dan was het 2 losers van het ja, weekend. ja. Was er dan nou ook op, of is het een Zeg teaser? maar, wat was het? Nee, Een dat- eentje en dan nee, de Fries van het weekend over de 2 losers. Oké. Dus wat is het? Loser, nummer 1. De loser van de weekend. Oh, dit wie een riedeltje, oké. Ja. Oké, loser 1. Albert Heijn en Jumbo. Echt, wat een ongelofelijke losers. Want die had dus sinds een paar jaar die bezwart sinds. Die kwamen net meer. Die komen niet meer. Wanneer, maar oprecht, wanneer de neet het heegst is voor dus oude mensen die gehandicapten, zoals Roelof, die meesten kennen het ook niet. Oh, de gehandicapten weet ik zelfs Roelof. Zo. Ja. Nee, trouwens. maar ik heb vroeger werk ik bij Gerrit van de Kuur, bij de SFV-man in Sint-Anne. En dan vulde ik dat bij. Altijd. Maar juist, maar dit soort dagen, Audible Ziel, hij ging juist de dik op, maar misschien SFV-bak, maar gevaar voor haar eigen leven.
maar mensen moesten in. Maar Ja, dan het en hele die- weekend net, want die voelt wat daar. En die supermerken, die nemen wel de bestelling op. Bijvoorbeeld, wij gingen gewoon een wekelijkse bestelling, maar gewoon snel in de ruut. Maar en toen is de mos hoe ze komen. En dan krijg je gewoon een mailtje, sorry, doen we niet. Nou, maar maar ze zijn nog wel sorry. maar, nou, maar het is voor hun ik oranje. ja, maar dit is het code moment. oranje. Dit is het moment om die bezwaarservice, nou heb je er een keer wat aan, om klantenbinding te doen, Maar gevaar voor eigen leven. om gasten Jan. Gevaar voor eigen leven, code oranje. De kerst gewoon 20 rieden door de stad, maakt het niks uit. Maar ik vind, nee, Maar ik gewoon een vind, beetje voorzichtig wezen. ik Ja. vind het, dit moreel gewoon heel slecht. Ja, maar is dit een je weet oproep? dat dit winterwater rondkomt. Dan kiest toch ik beziek hem Dat vat ik. wezen. En als het Ja, net nee, kerst... dat is als bestelst. Als je een basket bestellid was, bezwaarlid was, dan kiest ik beziek om dat wat jij te doen. Jawel, maar als er een oudje bent en dan, kerst dan is zo'n bezorgservice ideaal. Ja, maar hier is de Maar ja. paar weken vreed komen litten. Kist aardige. joh. oude Maar ze had toch een bezorgservice? ik daar. Ze had toch een... Wat hangen er dan aan? Oude mensen hadden maar een liedje koelkast. Die Ja. kan net zo vol in huis. Hè. Maar Rob staat nou dus op om net meer bordskippen bezwaarlijk te litten bij Albert Heijn en Jumbo. Nee, en dan ben ik klootzakken. Nou, dan gaan de sponsoren van het programma. Zo. Nee, maar ik vind het moreel slecht. Echt weer. Oren minder supermarkten binnen ik beschikbaar. Bezorg dan niet. En al helemaal, had je dan een bestelling nou nemen, dan net cancel. Ze is dan, sorry, we nemen geen bestelling. Maar gewoon op het laatste moment. En voor dit soort miljardenbedrijven trouwens, dat ding wat mij Ja. Janko is, ze had je Ja. ook genoeg. Ze kan best wel een oplossing bedenken. Zo. Ooit maar mij drop Drones. van, ja. We hadden al even hoe de sneeuw hoorn. En van wie weet Janko die het zeurde over wat ze dan bij de A32 net goed doen. Of- Nee, misschien Roelof. Ik net, ja. Nou, Roelof vindt het Trouwen lekker. naar ik word trouwens een oordeel aan onder de sneeuwskouwers en de zoutstruikers. Heel goed. Dat is beter, ja. Dankjewel. Ja, applaus. Hey, maar ik had respect voor die lui. Ja, weet ik wel. Doe jouw schuld nog Rikswedstrijd. En die ben ik net schuld, want die maakt het wel met het budget wat ze kregen van het Riek. En dat hebben Er jullie is niemand schuld. Nee, Dat zie ik net. maar goed. Deze man, we gaan in Carlo. Carlo zit mjaas om jouw vieren op een struiween. Alsjeblieft. Wacht even. Goed, Carlo. Ja. Mjaas betiert van hoe is jongsled thuis. En dat, nou al zo wat een week. En het wordt misschien nog wel even. En nou ja, dankzij deze mensen koe ik hier op het doorkomen. En je waarschijnlijk ik. Ja. Ja. We kunnen even jaren naar Carlo. We hebben weinig sliep en nou, zoals vanmorgen zelf voornamelijk, we beginnen heel betiert en ja, jongens ben wat later thuis. En vooral de wegen vrij maatje van sneeuw en ijs en een laag zout erop. Hartstikke mooi werk en aan de ene kant ook wel een beetje spannend, want je moet altijd boeken over de kop erbij hebben. Want ja, het kan natuurlijk overal wel bevezen, wij zijn glad. Ja, nou ja, daarom doe het ik. Omdat het beveiligd en geleid kan. Dit zijn de toppers van de weekend. Nou, precies. Ja, en deze Carlo die werkt in Dantemadiel. Sommige beroepsberoepen is het moeilijk om mensen te vinden. In Dantemadiel hebben ze geen moeite om struis te vinden, want het is, ze vinden het al heel leuk werk. De Fries van de weekend. Waar is deze weekend de Fries van de weekend? Kom maar op, Bossie. Sjoerd Bakker van Arem. Ja. Ja, Sjoerd Bakker van Arem. Is dat wie het is? Nee. Oh, do. Geen idee. Nou, laten we maar heel even Sjen en Jere voor de mensen thuis. Dan krijgen we het hier in beeld. Nou, je bent gewoon, je stapt in je schoen, van die skischoen, je doet je skis onder. Je pakt de paramotor, die doe je op je rug. Eerst even voorbereiden dat hij het werkelijk doet. En dan start je hem. En je jouw gas en door de propeller krijg je een soort stuwkracht en weer je vooruit drukt. En nou, dan kun je in de weg. Een mooi ding. Het is al een beetje lang lauw over 2.0, Ja, hè? voor de harkers van de podcast. De Sjoerd Bakker uit Arem, die heeft een paramotor op zijn achter. Zo'n ding dat is normaal bij paragliding broekt. Ja. En die hijst er op een reg. Hij stapt op skis twee on. skis en hij gaat door de sneeuw. Dit is toch, dit is, sure. Ik ben wel jaloers. Ja, nee, maar dit is mooi. Door is het door die mensen niet dan klaar. Ja, de A22 is net bereikbaar en allemaal gezeik en we de sneeuw en ba. Nee, gewoon leuk. Lolmaatje. leuk. We kunnen er op een leuke manier mee omgaan. Ah, lekker Tuurlijk. man. Als dan nog wel om een beetje positief te gaan, de loser van de weekend nummer 2. Ja, bestond dat? Ja. Als het maar net Sjoerd Bakker is, dat voelen we nog wel. Nee, dat is de organisatie van de Winter Elversteirtocht. Ja. Dat is ik ongelooflijk. Dit is dus een Winter Elversteirtocht, de kerst fietsen. Ja. Idee is, dan is het wat zweerder Ja, in de winter. koud. en wat gebeurt er? Het wordt winter. Dus en wat doen ze? Ze lassen hem aan. En dat vind ik echt ongelooflijk. Dat is dus hetzelfde. Zoals van, jongens, we kunnen hier net voetballen, want het veld later
te goed bij. Het te goed meent. Het gas is te green. De lijnen binnen te mooi. Helaas, gaan we net aan. En het publiek Nee, zit te maar- manmachtig op Ja, de... de tribunes zijn te veel. Ik vind dit wel een beetje dom. Jongens, we kennen je net zwemmen. Het zwembadwetter is te goed op temperatuur. Maar ze Helaas. kunnen haast net fietsen. Ze moeten 200, hoeveel kilometer is er geweest? Het is een winterelste. Ja, maar ja, dat moet wel... Nee, Team Janko. Ja, dat kan toch niet? Nou, Hier doe je het al je voor. Hier doe je het voor als Je winterelsteden. kunt toch zelfs bij een winterelfstedentocht... Dat doet toch ik wel eens... Ja, maar dan Of is de die bedoeling van Olympische Spelen skieten en dat er te volle sneeuw uit. Maar dan is Dat is te vol. dan is de bedoeling van de winter of stedentocht dus... Ja, we dommen in de winter, maar net te koud. Nee. Ja, en net te volle sneeuw. Nee, Net maar te je volle- sneeuw- koud is winter- net het argument. Te staan, Bos. Dat had Nou gewoon ja. maar op veiligheid te maken, toch? Ik ben het eerste punt, vond ik eigenlijk eerlijk zijn. Wacht even nog een keer. Geweldig. Oh, maar die is erg. Maar dit staat helemaal nergens op. Die lijken gewoon net veilig fietsen. Nee, Roelof had gelijk. Het is wel een grappig hoe ze het zo brengt. maar ja, dat is- dat is leuk bracht, maar, het slaat nergens op. Maar dan neemt ze dat net een winterelstedentocht. Dan neemt ze toch een Ja, maar elstedentocht. betekent dat ze dan toch een winterstorm met 3 meter sneeuw... Winter. Dan heb je sneeuw, dan heb je ijs. Nee. Dus die organisatie die kreeg waarschijnlijk... Hoe kun je hem dit nou net? Tegen claims onder broek als er een paar mensen in het ziekenhuis rijdt. Ja. Je doet hem En die mooi kon onder zitten- winterelstedentocht. Zo'n claim houdt nooit We stand. hadden een microfoon. Zo'n claim houdt nooit stand. Ja, houd toch op. Janko heeft ook Je niet. bent ik een slappe hert. Nee, Janko heeft niet. Nijsmakkers.